Het nieuws uit Enschede van dinsdag 22 augustus. Wat is panta rhei eigenlijk? En kunstenaars wonen en werken 2 maanden in een tiny home. Juist omdat de omgeving zo gevarieerd is en ook omdat het eigenlijk een beetje braakliggend terrein is, zijn wij heel erg vrij om hier te doen wat we willen. Goedenavond. Opnieuw is een auto uitgebrand in Enschede. Afgelopen nacht was het raak aan de Zunabrink. De brandweer had de brand snel onder controle, maar het voertuig is wel zwaar beschadigd geraakt. In de laatste tijd zijn er vaker autobranden in Enschede. Het is niet duidelijk of er een verband tussen de branden is en of er een brandstichter actief is. De eigenaar van het winkelcentrum aan het Spaansland wil een ruimere vergunning voor het pand waar nu de Praxis in zit. De eigenaar, Merwehaven, vreest de komst van megabouwmarkt Hornbach. Volgens de huidige vergunning mag in het pand van de Praxis alleen maar een bouwmarkt zitten. En dat maakt het erg lastig om een nieuwe huurder te vinden als de Praxis weggaat. De gemeente Enschede heeft de verruiming echter afgewezen. Merwehaven gaat in bezwaar en heeft ook de hoop gevestigd op een soortgelijke zaak die bij het Europees Hof dient. Slecht nieuws voor FC Twente. Trainer rhei kan de komende tijd niet beschikken over Ter Avest. Hij heeft een spierblessure opgelopen in zijn rechterbovenbeen. Ter Avest moest zaterdag al in de 6e minuut naar de kant in de wedstrijd tegen VVV Venlo. En voor middenvelder Karin uit Enschede zag het er gisteren heel wat beter uit. Hij won in Hilversum de Gouden Schoen. De Feyenoorder werd op basis van zijn prestaties van vorig seizoen uitgeroepen tot voetballer van het jaar. Enschede kreeg de prijs uit handen van Fred Rutte, die bij zowel FC Twente als bij Feyenoord trainer was van El Amadi. Vlakbij de Zuiderval zitten kunstenaars al maanden in een tiny home, de residentie. Ze wonen daar en ze maken daar hun kunstwerken. En wat ze hebben gemaakt laten ze vrijdag en zaterdag zien tijdens het Zuiderfestival. Het Zuiderfestival is een kunstfestival dat we organiseren met de kunstenaars van onze atelierpannen, studiocomplex en hangar. Het komt ook echt tot stand met iedereen die hier gewoon aanwezig is en daaraan werkt. So this is my house. Come in. There is a little kitchen. So a friend sent me a description of the project and I applied and the Krakow team has selected me. I sent them a proposal with the work, so that's how I ended up here. We staan eigenlijk parallel aan de Zuiderval en nog binnen de Singel. Dus het is eigenlijk midden in de stad, alleen het voelt wel alsof we echt in de wildernis zijn. Juist omdat de omgeving zo gevarieerd is en ook omdat het eigenlijk een beetje braakliggend terrein is, zijn wij heel erg vrij om hier te doen wat we willen. I'm finishing off these little spears. Actually they were finished before, but somebody vandalized them, so I have to redo it and make it a bit more stable. It's a place that maybe gives people a bit of freedom, or where they are kind of outside the normal rules of their lives. My idea was to play with the idea of freedom and rules, and I wanted to bring it into an area which is outside of the usual place. In het verhaal van de dag vandaag Karin Kuijper. Zij doet aan panta rhei en deed met onze verslaggever Nout een astrologische reading. Astrologie geeft vooral de verbinding aan die wij als mens hebben tussen de hemel en de aarde. We denken allemaal, we zijn hier op aarde bezig en we doen onze dingen, dat hoort natuurlijk ook. Maar er is meer. Je kunt aan de horoscoop, het betekent ook horos en scoop is kijken in de tijd. Dus dat betekent ook dat je kunt kijken naar wanneer is het belangrijke tijd voor verandering. Want u voert dan de geboorteplaats, datum en tijd in. Ja. En wat krijgt u dan terug voor informatie? Nou, in ieder geval de planeten. Waar staan de planeten? Dan zegt de computer, nou, die staan daar en daar. En dan krijg je een blauwdruk en nou, dat is het dan. Ja, het klinkt heel simpel, maar nee, dus ja, natuurlijk... Dat klinkt op zich, nou ja, simpel niet, maar overzichtelijk nog. Ja. En dan ga je dat duiden. En ja. Wat doe je dan? Als ik hem duid, krijg ik ook informatie binnen. Nou ja, die vanuit de intuïtie of vanuit je heldervoelende kant. Even iets anders, want we kennen allemaal Astro TV.
Oh ja, ja. Wat vind je daarvan? Ja, nou ja, het is zo, soms heeft het niets met astrologie te maken. Dan zijn het mediums of... en dat is allemaal goed en wel, dat moet iedereen ook zelf weten. Maar ik vind dat geen echte astrologie. U heeft voor mij ook mijn gegevens ingevoerd, zeg maar. En u heeft de informatie geduid die eruit kwam. Ja. En wat kwam eruit? Ja, het grappige in jouw horoscoop is dat hij geen verbinding maakt met de andere planeten. Hij staat een beetje alleen. Oh. Dat geeft in de astrologie het beeld van een alles of niets. Soms kun je heel krachtig overkomen en andere momenten als het soms nodig is, dan lukt het even niet. Maar het is ook een krachtige energie, want hij wordt niet beïnvloed door andere planeten. Hè? Zoals je hier kunt zien staan allemaal lijntjes overal, dat noemen wij aspecten. Maar bij je zon zit geen lijntje. Dus die zon kan ook echt puur in zijn kracht blijven staan. In Schorpioen heb je 2 planeten, heb je Pluto. En Pluto hoort bij Schorpioen. Maar er staat ook Mars bij. En Pluto-Mars, nou dat zijn een stelletje... Oorlog toch? Ja, Mars kan hele intense gevoelens oproepen. Die blauwdruk, die horoscoop, dat is eigenlijk jouw energiepatroon. Maar de energie erachter blijft toch een stukje mysterie. Ja. Van hoe kan dat? Hoe kan het dat dat zo samenvalt? Hè? De synchroniciteit tussen wat daar aan de hemel staat en wij hier op aarde. En dan nog het weer. Na een aangename dag hebben we een zonnige zomeravond. Het is komende nacht een graad of 12. Morgen dan wordt het met 26 graden de warmste dag van de week met veel zon en weinig bewolking. Na morgen wordt het wat frisser, maar dat blijft wel aangenaam. Het blijft donderdag en vrijdag vrijwel droog. En tot zover het nieuws uit Enschede voor vandaag. Nu eerst het NOS Nieuws in 60 seconden en daarna Jan Medendorp en de Vrije Republiek Twente. De gast zijn ditmaal Tweede Kamerlid Han ten Broeke en het Enschedese raadslid Mart van Lange. Ik wens u nog een fijne avond verder.